Vrijwilligers zijn voor ons onmisbaar. En vooral ook voor onze bezoekers die hier komen, want zonder vrijwilligers kunnen wij niet eten. En dat is correct, werd de NL Doet-actie vreed omdraaide. Bij de buurthuiskamer van het Leger des Heils in Dokkum binnen 9 vrijwilligers nodig. Dat we er in ieder geval nog 4 bij krijgen kunnen, zou dat wel heel mooi wezen. Ja. En dan ga ik het over vaste vrijwilligers. En we hebben echt wel verlet van vrijwilligers die zeggen van nou, je kunt mij bellen als je een keer onder zitten. En ik net alleen van de week, maar wie wil ik wel graag vaker hier op sneun te midden. Want ek weekends vielen mensen haar niezen en missen zij het contact. Troch de week is de locatie van het Leger des Heils Else daar Iepen. Ik kom hier 5 keer in de week en ik zou me mijn leven kunnen voorstellen zonder het leden zelfs. Dit is een plekje dat ik tot rust kom. En dat vind ik wel heel belangrijk en ik wil graag mensen ontmoeten. En daar is het plakje in het centrum van Dokkum tegen geschikt voor. Vrijwilliger van het eerste oeren is Cor Lai. Hij begon in 2009 bij het Leger des Heils. Ik heb dus 45 jaar bij een bank gewerkt. En ik ben er eigenlijk achter gekomen dat ik wat ik nodig maar mensen, dat ik dat eigenlijk helemaal geweldig vind. Ik heb wel eens zo'n dat ik het weer een keer oer en dan zoeken zorg wel in willen. Meer maar mensen, maar ja, dat is oorsron. En dat is hier prima. Wethouder Braaksma hoopt vreed mij in de buurthuiskamer en gie impeteer mij vrijwilligers en beziekers. Eigenlijk is dit gewoon fantastisch. De zussen hier in en uitrennen. De mensen gaan een doel waar ze even naar hen gaan. Van een beetje koffie. En dan doet het dat de mensen behoefte aan een praatje. En even, even een stukje warmte. Neem het samen. Luister, ik kom nooit jou. Ja. Misschien krijgen we nog een keer verkering. Ja.